1 miljoen voor Rusland vechtende soldaten, daar zijn we op aangekomen, zijn omgekomen of gewond geraakt. Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. 1 miljoen, ik zei het al, we hebben het bereikt. En dat is een schatting. En die schatting, er is al heel veel discussie over geweest. Is die nou goed of is die nu niet goed? De meeste experts zijn het er wel over eens dat het een heel goede schatting is. Oekraïne doet er veel aan om reële cijfers te presenteren. En dat moet echt bewezen zijn voordat ze opnemen. En bewezen is niet keihard een overlijdensadvertentie, maar de video, een foto of daadwerkelijk de overlijdensadvertentie. Dat soort zaken moeten er zijn voordat ze tellen. Het is niet zoals de Amerikanen in Vietnam, dat ze een product hadden zo van, ja, we zijn daar en daar geweest, oh, dat heeft wel 100 slachtoffers opgeleverd. Dat is het niet. In Oekraïne wordt er echt netjes geteld en alles wordt ook op video gezet. En je hebt nu al dat je kan zeggen, als het niet op foto of video staat, ga er dan maar vanuit dat het niet gebeurd is. En dat is nogal sterk, maar er zijn zo ongelooflijk veel camera's in Oekraïne dat het daadwerkelijk zo is. Iedereen heeft een smartphone, oké, maar al die drones hebben ook een camera. De tanks hebben camera. Alle soldaten hebben camera's. Dus het is echt ongelooflijk zeldzaam dat er iets gebeurt wat niet door iemand is opgenomen. Dus ja, 1 miljoen, ja, het is nogal wat. Maar ik heb al gezegd, het is voor Rusland vechtende soldaten. Het betekent niet dat het Russische soldaten zijn. Er zijn namelijk heel veel mensen uit de bezette gedeelte van Oekraïne zijn geronseld voor het Russische leger. En dat ging niet altijd vrijwillig. En die mensen zijn in die zetstormdelen terechtgekomen en voor een groot deel of omgekomen of gewond geraakt. Rusland heeft ook heel veel mensen uit arme landen die ze gigantische lonen beloven om in Rusland in de industrie te komen werken. Daar komen ze niet te werken. Zodra ze in Rusland zijn, wordt er gezegd, we hebben helemaal geen werk, jij gaat het leger in. En binnen een maand komen de meeste van die mensen gewoon om. Die krijgen geen opleiding, gaan rechtstreeks naar het front, krijgen iets in hun hand en moeten ergens heen rennen, zodat die Oekraïners erop moeten schieten. En ja, die persoon komt om en Rusland heeft er geen cent aan uitgegeven, want die gaan nooit meer een loon of iets uitkeren naar eventueel achterblijvers. Dus ja, een hele goedkope manier om mensen te vinden. En Zimbabwe en dat soort landen, daar wordt heel veel geronseld. Ja, die mensen worden gewoon ingezet en het is over en uit met ze. Dus ontzettend sneu, maar het is wel de realiteit op dit moment. Betekent dat ja, die 1 miljoen, ja, die is voor de Russische samenleving niet zo hard als dat het nu lijkt. Want het is niet alleen Russen, maar Rusland is een federatie. En als we gaan kijken hoeveel Russen zijn er omgekomen, ja, dan is dat misschien nog niet eens 100.000. Want heel veel mensen uit de andere landen binnen de federatie, die worden naar het front gestuurd. Die komen in die zetstorm. En er was laatst een video waar 10 mensen geïnterviewd werden in zo'n zetstormpeloton. En alle 10 uit de regio landen en de federatie. Geen één Rus erin. Dus het percentage Russen dat omkomt is heel laag. Ja, de Russen hadden wel de kern van het beroepsleger. Dus in het begin ging dat heel hard met de Russen. Daarna, toen mensen werden opgeroepen, mensen uit de gevangenis, ja, toen is het percentage aan echte Russen, etnische Russen, is enorm afgenomen. En je ziet nu dat het ook een bevolkingsstrategie is van Poetin om dus juist die regio leeg te plukken, zodat het percentage Russen binnen de Russische Federatie alleen maar toeneemt en de kans afneemt dat die losse landen in de federatie ooit weer zelfstandig gaan worden. Ook als de Russische Federatie uit elkaar valt, zoals het in 1990 ongeveer gebeurde. Toen waren er landen zoals de Baltische Staten die zeiden, ja, wij willen nu weer gewoon een losse staten worden. Ja, dat was helemaal de bedoeling niet. En als je kijkt in Estland, is een groot deel van de bevolking, ik geloof iets van een derde, is eigenlijk ook etnische Rus. En een deel daarvan heeft ook echt nog een Russisch paspoort. En de angst is nu in Estland dat ook daar die kleine Russische groene mannetjes, zoals Oost-Oekraïne die ook kende in 2014, dat die in Oost-Estland ook actief gaan worden. En de zaak
gaan destabiliseren. Daar is nu de grootste angst in Estland. Als we kijken naar Letland en Litouwen, daar is het percentage Russen veel lager. Dus daar is die angst voor de overname van de Russen is veel kleiner dan Estland. Want ja, Estland heeft echt 1/3 van de bevolking die gewoon etnisch Russisch is. Goed, dan de strijd. Ja, in de afgelopen maand, mei, heeft Rusland in een maand tijd meer grond weten veroveren dan in alle andere maanden, behalve februari 2022. Na alle andere maanden na heeft Rusland niet zoveel grond gewonnen als dat het ging in mei van dit jaar. Dus dat is een slechte zaak. Dat is nog niet over, want dat zomeroffensief, want zo heet dat in Rusland, dat is nog steeds gaande. Gisteren is het wel zo dat de Oekraïners een tegenaanval hebben gedaan, dat wel in het noorden. En dat heeft weer wat dorpjes de vrijheid gegeven, zullen we maar zeggen, wat er van over is althans. Ja, dat gebeurt af en toe. De Russen hadden te ver vooruit gelopen. Logistiek bleef achter. Ja, dan staan ze er zwak voor. Daar heeft Oekraïne even gebruik van gemaakt door een tegenaanval te doen. Maar uiteindelijk gaan die dorpjes waarschijnlijk voorlopig wel weer verloren bij de volgende aanval van de Russen. Want Oekraïne gaat nergens vaststaan. Misschien dat ze dat bij de stad Sumy gaan doen, om te voorkomen dat die stad daadwerkelijk ingenomen gaat worden. Maar aan de andere kant, als die stad ook helemaal plat gebombardeerd wordt en er woonden 200.000 mensen, toen het nog goed ging met Oekraïne. Maar als die ook plat gebombardeerd wordt, die stad, ja, dan is de vraag, hoe graag wil je dan zo'n plat gebombardeerde stad proberen te behouden, terwijl je in feite hier alleen een strijd hebt om die Russen zo hard mogelijk te raken. En ja, wat ik al zei, dat met die miljoen soldaten die we nu bereikt hebben, het zijn voor Rusland vechtende soldaten. Dus het is ontzettend moeilijk om op het slagveld Rusland hard te raken. En dat is dan ook goed dat Oekraïne met name in het achterland aanvallen doet. Afgelopen dagen zijn er toch verschillende fabrieken in vlammen opgegaan. Een fabriek waar ze printplaatjes maakten die nodig zijn. Er is een kruidfabriek is opgeblazen. Ja, en zo zijn er meerdere bedrijven, fabrieken, die dus belangrijke middelen maken voor Rusland, die dan aangevallen worden. Daar heeft Oekraïne meer aan dan een Singalees of een Zimbabweaan dood te schieten op het slagveld. Het scheelt wel iets, maar dat zijn geen Russen. Die mensen, ja, die zijn net in Rusland aangekomen, direct naar het front gestuurd. En ja, er is weinig nut, oorlogstechnisch gezien, om die mensen dan direct dood te schieten. Maar je moet het wel doen, want ze komen wel aanvallen. Dus je moet wel er wat tegen doen, maar je schaadt Rusland daar niet mee. Met die fabrieken die in vlammen opgaan wel. Dat doet gewoon keihard zeer. En we zien nu bijvoorbeeld als we kijken in de kolensector, de steenkolensector, daar maakt gewoon 2/3 van de bedrijven nu keihard verlies. En ja, dat is dan een zware slag voor de economie, want dat was een belangrijke sector voor Rusland. Net zo goed als gas en olie belangrijke sectoren zijn. En het gaat er steeds slechter. Nou, dan komt er mogelijk een aanval van Israël op Iran. Dat is iets wat Rusland graag zou zien. Want als die aanval komt, dan lopen we de kans dat olie meer waard gaat worden. Ja, en dat is voor Rusland echt van levensbelang. Want op dit moment krijgen ze gewoon te weinig geld voor olie om echt het rendabel te maken. Dus die olieprijs moet omhoog. Dus ja, Rusland zal graag zien dat Israël daadwerkelijk zo'n aanval doet. Want het zou Rusland goed uitkomen. Net zo goed als het China nu goed uitkomt, dat die oorlog voort blijft duren. En vandaar dat China heel veel steun aan Rusland geeft, zodat die oorlog maar door blijft gaan. En Rusland heel goedkoop middelen, vooral grondstoffen, aan China aan het sturen is. Terwijl China met die hulp aan Rusland, ja, in feite dus die goedkope grondstoffen gratis krijgt. Dus dat is voor een China een hele mooie manier om economisch toch een beetje kracht te putten. Want het gaat slecht met China, maar dat heb ik al in een andere video vandaag besproken, dus daar ga ik verder niet op in. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje als je ingelogd bent. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin
op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!